Welkom in Amsterdam. Ik hou van allemaal gekheid hier zo. Ja. En alles nog wat aan. Lekkers en mooie boeken. Dus is voor de chocolade brownie gegaan met vegan slagroom. Voor de red velvet cupcake. Aanraden. Testing, een hapje van roosterde slagroom, vegan en brownie. Die is goed. Ja. Goed gekeurd. Ja, het gaat eigenlijk wel goed. Ja, het is goed hoor. Ik heb nog even wat boodschapjes gedaan. Superleuk. Alsof je in het buitenland bent in Amsterdam. Marshmallowtjes gekocht. Die zijn vegan bij de Vagebond vandaan. En mijn broertje heeft meteen deze Polife getest. Hij was er erg enthousiast over, dat is wel heel grappig. Want ik had ook professor Gunsnabel ijs gehaald. En die is helaas alweer soldaat, dus dat kan ik jullie niet laten zien. Maar wel heel erg geslaagd. Vegan slagroom. Dat heb je van gezien, want die zat bij de chocolade brownie van Roos van net. Vegan worstjes, ben ik heel benieuwd naar hoe die smaken. Van Wilmsburger ravioli ben ik erg benieuwd naar. En daarnaast heb ik nog 2 Clif Bars gekocht. Die schijnen tegenwoordig ook bij de AH To Go te koop te zijn. Dus dan sta je op het station, kan je wat anders voor de verandering halen. En nog 2 verschillende vegan hamburgers. Wat ik ook wel nieuwsgierig naar. Net als deze Ferry. Ik weet niet of je een beetje scherp wil stellen. Hij vindt het moeilijk. Nee, nog een van de veggie ding. En deze vegan salami van Saté. Seitan. Van Seitan. Moet er even de klemtoon goed leggen. En natuurlijk alles vegan. Ja, dat was hem eigenlijk. Dus dit zijn alle aanschaffen van vandaag. Het is een beetje wat luxer wat ik normaal gesproken niet koop. Maar af en toe moet dat gewoon eventjes. En dan kan je er ook weer even langer mee toe. Dus dit gaat niet allemaal in één keer op. Gewoon rustig aan. Je ziet dat je eigenlijk alles vegan kan krijgen. Dus zonder animal leed, om het eventjes zo te zeggen. En ja, het is niet echt restrictive, zoals heel veel mensen zeggen. Ja, maar je kan er helemaal niks meer eten. Dat is dus niet waar.